stukje. Ben je nou in een oorstukje Potsdam, Alexandrovka. En zat die Hollanders rijden een week hier in de Russen hier dat ik. Maar had een eigen wenten en zo. Dus dat zag je hem nou. En dan kan je er even terug in. Dan zal ik even nog een stukje verderop. Daar hebben we de Russisch-orthodoxe kerken. Die namen ze ik maar even zelfs. Alexandrovka. Dus ik meestal die erheen helpen binnen. Een soort gastarbeiders. Wandelen letteren kun je wel zeggen. Liek als de Hollanders. En meestal uit alle plakken van Europa. Ik bekend ben vanzelfs de hele grote soldaten. Met een minimumlengte van 81. Want zo lang als het maar kon. De soldaten van Friedrich I, de soldaten, koning. Die wie gek op lange soldaten, die lange kerels. Heel verneemd. Nou ja, zo zocht het er dan nog hier wat uit. Mijn café erbij, dat wel. Ik ben hier al eens eerder geweest en ik heb een hele dikke sucalarie gedronken. Nou, dan moest wel een liter water achterom, moet ik zeggen. Alexandrovka. Nou, zo zijn we dan bij het kerkje. Ik hoop hier in wat schenken, een orthodoxe Dotske kerk. Die mooie kleuren. Maar die verrukkelijke klokjes erbij. Ah, die zijn zo mooi. Maar ja, het lood ervan, het tingelt, die lietse klokjes en die grutten erbij. Ik had in Rusland jet. Dat is geweldig. Slavisch kruis. Nou, als je in die omstruinen, dan heb ik dat ook wel gekregen, denk ik. Nou, ik verwacht je zo, André Rublev als iets voorbij komt. De Koninklijke Theehuis. Nou, dat is wat. Het is in de verbouwing, zou ik. Nou, dat is ook altijd aardig. Maar even zien hoe het dan verbouwd wordt. Gerust bouwen, dat weet iemand ondertussen misschien wel. Er binnen stijgers binnen dat. Nou, dit zullen ze dus hier wel verbouwen. Misschien moeten we nog maar even zien, laten we even in die kerk komen. Is dit daarop? Geschützte Gehölze. Dat ben het een oele. Ja. En maar die Osunen hebben we zij eerst. Nou. Prachtig kerkje. Alexandrovka. Meesten die namen alles zelfs mij. Kerken. Je mag je net fotograferen, dus ik net filmen. Ja, ik vind de heide, ja, ik kan zelfs wel zien. En honden mag je ook net maaien. Nou meisje, hier ben we dan in Sanssouci. En de flipcamera is zo wat vol. Dus vlingen er maar even terug in en maaien. Dus het paleis uit de Frits is in uitzicht. Mooie tuin. Sanssouci. Dus net Sanssouci.
zonder wast, maar zonder zwaar. Maar zonder wast is misschien wel eens minder. Maar die kant op en dan vind ik, denk ik, het grijf van Frits, dat moet ik nog heel tijd vinden. Dus, sans souci. En dan in de vierde leidt dan een oude moen. Dan kuier ik nog even in en zet ik dat direct nog even op. Nou, dat is historische moeren. Het wil zijn dat ja, de Frits, dat hij de lijst van hier de lijst van het piep in een kreegje van het werk in de moeren. Maar dat lijkt het mij dan wel een beetje eenmeld daar. Ja, dat is die eigenlijk wel meestal. Ja, de Frits spelen graag fluit. En bij die ingang en de uitgang staan een soort meisjes die een kleren uit die tiert. En nou ja, nou dat is dat. Misschien hebben we nog even een tiert voor het grip. Zo, nou, hier heb ik nog even zicht op de terrassen. Sans souci. Tuintje erbij. Dat is een oud grijf van de oude Frits. En daar liggen jerpels op, kartoffels. Hij had ervoor zorgen dat er de jerpel hier invierd is. De meesten hier honger meer in. En had je in 91 is hij hier nog begroet. Hij boerde al eerder naar zijn deel, maar de nieuwe machthavers die woonden dat net. Hier liggen dan de hoen. Maar de naam van de hoen, hij boerde er voor de dag zo. Maar het grijf in, maar even door. Hè. Ja. Dat wie verder maar in Sans Souci. Ik ga nog maar even.